Goedenavond, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Dit is het nieuws in Zeeland van zaterdag 22 juni. Een schip van ruim 200 meter lang is aan het begin van de middag vastgelopen op de Westerschelde bij Rittem. De Grande Atlantico was vanuit Antwerpen onderweg naar Hamburg, maar voer in het slijk. Uiteindelijk kon het schip later in de middag, bij hoogwater, op eigen kracht loskomen. De scheepvaart op de Westerschelde heeft geen hinder ondervonden van het vastgelopen schip. Aandacht, aandacht! Binnen 5 minuten begint de gemeente Sluisquiz. De gemeente Sluis heeft het afgelopen jaar 700 nieuwe inwoners mogen verwelkomen. Reden genoeg om de kerstverse sluisnaar te trakteren op een ontbijt in de raadzaal van het Belfort. Het is weer heel mooi om nieuwe inwoners te treffen die heel enthousiaste verhalen meenemen. Ook waarom ze naar onze gemeente toe zijn verhuisd. En dat is voor ons als gemeentebestuur natuurlijk erg interessant. Wij komen oorspronkelijk uit het Antwerps in België. En heeft u al mensen ontmoet hier aan tafel? Nog niet zo heel veel eigenlijk, nee. Het is niet de eerste keer dat we dit op deze manier organiseren. We doen dit al een ruim aantal jaren. Ongeveer 10% van de nieuwe inwoners lukt het om naar ons ontbijt te komen. En daar zijn we heel dik tevreden mee. Neemt u ook wat van het ontbijt zelf? Ja, ik ga hem hier straks ook nog aan tafel zetten. Ik zag al hele lekkere eclairs liggen. Natuurlijk een heel heet hangijzer, hè? De houtkachel. Voorlezeochtend bij ouderenzorginstelling De Wieke in Zierikzee. Met dit keer een bijzondere toehoorder aan tafel, Marieke de Jong. Ze was 4 jaar lang bestuurder bij de Schouwse ouderenzorg. Er kwam een vacature voorbij, dichter bij huis. En ik ben daar gaan praten en ja, toen dacht ik, oké, als ik nog een keer wil verkassen, dan moet ik het nu doen. Ze loodste de ouderenzorg door de coronacrisis heen. Sommige bewoners stierven, anderen werden ernstig ziek. Een heel zware tijd. Zeker omdat op een bepaald moment sommige bewoners wel een vaccin mochten en anderen nog niet. Onverteerbaar vond ze dat. En toen zijn we ook burgerlijk ongehoorzaam geweest, want we hebben de hele boel tegelijk ingeënt. En daar waren we trots op. Trots dat we doorgezet hadden. En dat we daarmee de veiligheid voor de bewoners en ook medewerkers zo goed als het kon optimaal gegarandeerd hadden. De jongen is naar ouderenzorg in het Brabantse Maden gegaan, dichter bij huis. Ze gaat gemist worden. Jammer dat ze weggaat. Dat is een heel vreedzaam protest. Als je met ammoniak... Dat is een vriendelijke vrouw. Maar natuurlijk wel jammer. Als je een goede bestuurder hebt, die wil je niet kwijt. Wie haar opvolgt is nog niet bekend. Al 50 jaar is dit geen ongewoon beeld boven Axel. In 1974 streek zweefvliegclub EZAC neer in het recreatiegebied naast Axel om nooit meer weg te gaan. Dit is gewoon een fantastische plek. We zitten midden in een natuurgebied. Het is een opgespoten gebied. Hier zullen nooit huizen gebouwd gaan worden. En het thermisch, waar wij dus gebruik van maken, warme opstijgende lucht om afstanden af te kunnen leggen, is hier gewoon goed te noemen. Ondanks het feit dat we dicht bij de zee zitten. Vandaag werd het jubileum gevierd met een open dag in de hoop nieuwe aanwas aan te trekken. Al staat de club er niet slecht voor met dik 80 leden. Wij mogen absoluut niet klagen. We hebben een mooie vloot, we hebben een mooie groep mensen. Sommige daarvan zijn al net zo lang lid als dat het vliegveld oud is. Zoals Piet Mout uit Soest. Ja, nog net zo gezellig als toen. Dat is het belangrijkste. Dat komt omdat het hier gewoon een soort tweede familie geworden is. Hij zag het vliegveld de afgelopen 50 jaar veranderen tot wat het nu is en vliegt nog steeds met veel plezier. Al ging dat dit voorjaar wel wat moeizamer. De condities om te vliegen die waren niet slecht, maar het veld was zo week en zo soppig dat we er niet op durfden met de zware kisten die dan weg zouden zakken. Dus we hebben heel veel mooie dagen verloren dit jaar seizoen. Dit is nog nooit zo erg geweest als dit jaar. Vandaag kon er gelukkig wel gevlogen worden. De 350 mensen die gisteravond samen naar Nederland-Frankrijk keken in het Holland House in Kolijnsplaats konden 1 keer juichen, maar de goal van Xavi Simons werd afgekeurd. 0-0 dus, maar dat doet niets af aan het succes van het Holland House. Een idee wat we altijd hebben gehad en al jaren hebben gedaan, 10 jaar niet. En dan gaat het weer kriebelen natuurlijk. En ja, gezien de reacties is het weer
fantastisch. Ja, dat is geweldig natuurlijk, hoe alles opgezet is en de sfeer. En ja, dat is eigenlijk uniek, zeker voor Colijn. Ja, het is mooi geregeld. Dat denk ik dat het belangrijkste is. Voor het dorp is het heel goed. Ja, superleuk. Goede sfeer, echt gezellig, veel mensen. Dus ja, het was echt top. De kans is dus groot dat deze mensen ook de volgende wedstrijden van Oranje hier zullen kijken. Alhoewel... Nou, dinsdag wordt het een beetje moeilijk, denk ik. Maar dan moet ik eigenlijk om 8 uur moet ik gaan padellen. Dus dan denk ik 1 helft hier en dan naar Capelle en dan daar gaan kijken. Deze mannen zullen er waarschijnlijk wel weer zijn, want die vierden de 0-0 gewoon als een overwinning. Er was vandaag sprake van wisselend bewolkt weer en we hadden geregeld stapelwolken afgewisseld door zonneschijn. In Zeeuws-Vlaanderen kon een lokale bui ontstaan en dat is ook gebeurd. Elders bleef het droog bij een maximumtemperatuur van 18 tot 20 graden. Vanavond en vannacht is het droog met enkele opklaringen en minimumtemperaturen tussen 12 en 14 graden. Vanaf morgen krijgen we warmer zomerweer. De temperaturen zullen na het weekend stijgen naar zomerse waarden van tenminste 25 graden. Met erbij ook nu en dan veel zonneschijn. De wind komt dan uit het oosten en wordt matig. Dinsdag en woensdag kan het 27 of 28 graden worden. Aan het einde van de week volgen er dan wel weer enkele regen- of onweersbuien. En tot zover deze korte Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen dagen. Dus heel graag tot zometeen.